Lees aan mij, help aan mij. Het is nou de oudste Frieske tekst die er is. Het budget verlos mij, help mij. Een stukje tekst luidt nou nog in België. Het oudste stukje Frieske tekst dat nou in Friesland is, luidt in het depot van Tresor in Ljouwert. Dus dit is het oudste Frieske tekst wat er in Ljouwert eigenlijk luidt. Dit is een van de twee oudste Frieske handschriften. Ja. En je kunt zien, het is Krees Mitsiuske handschrift. Boekschrift staat het dit, om in boeken te schrijven. Ja. We hebben perkament. De jongen die de tekst ontdekt had is Erika Langbroek uit Amsterdam. Ja. Die er bij tafel achterkwam is. Doen we. Oké. Heel bedankt. Hoi. Dit wie die jongen die de tekst goed had? Ja. Moest nog even contact maken. Ja. Hartstikke blij, denk ik. Ja, maar zie je het net verwachten. Dat wie het grappige. Maar ja, zij is Nederlands, zit in Amsterdam. Ja. En ik denk, nou ja, als vakdames is maar van, oh ja, nou ja, mooi, nog ouder oud-Fries. Maar zie je het ding net helemaal terug dat het hier in Friesland zo wichtig wezen zou. Lees aan mij, help aan mij. Het is net een zin die je nou zo gauw in de dagelijkse broeken zullen. Het is vanzelfs oud-Friesk. Maar hoe weet je nou of dit Friesk is? We weten dus benammen toch dit woordje, lesa, wat dus de oerzetting is van het redimat, dus verlos mij. Ja. En dat die dat is dus typisch oud-Friesk. Oud-Friesk maakt het van zo'n ouw, dat wordt een lange A en daarna een Dus hier terug, door dat lesa, weten we dat het oud-Friesk is. De vindst is dien in een privésammeling oude handschriften. En het is nog net duidelijk of de tekst echt naar Friesland komt.